De krant staat tegenwoordig vol met terreur en aanslagen. Een heel actueel onderwerp, maar niet leuk om over te praten. Een ander actueel onderwerp is de Zwarte Pieter discussie. Maar dat zijn jullie inmiddels ook al zat. Ik las dat de Sinterklaasliedjes worden aangepast ten behoeve van de multiculturele samenleving. En aangezien ik tegenwoordig toch moet integreren in mijn eigen land, denk ik, ik doe daar graag aan mee. Ze waren allemaal welkom, alles stond voor ze klaar. Liegen, negeren en dom doen, en dan wegkijken maar. Ook werd onze cultuur verpest voor zo'n haatbaard. En al die westerse hoeren zijn voor hen toch niks waard. Als de slinksen slapen, gaat de islam door het lint. Die de ongelovigen het allerminst bemint. Kalasnikov zwaar geladen, voert hij met zich voort. En het nieuws vertelt ons wie hij heeft vermoord. Wie wilde er niet luisteren? Wie noemde mij een racist? Of schold mij uit voor homo, nazi of vieze fascist? Maar wie het steeds weer doet en er geen spijt van heeft, mag erop vertrouwen dat hij straks niet meer leeft. Nou, dat was al heel leuk en gezellig, maar ik ben ervan overtuigd dat jullie het beter kunnen. Daarom is hier de karaoke versie. Nee, nu niet verlegen worden. Gewoon meezingen.